En mijn studiogast voor vandaag is Gwamun Gindi, Mindset Coach. En ja, ik ben bijzonder blij dat ze vandaag in onze studio is. Hartelijk welkom, Gwamu. Ik mag je Gwamu noemen, toch? Yes. Oké, want zo noemen je vrienden, is een beetje afgekort. Maar je familienaam is ook best moeilijk. Je volledige naam is dus? Gwamun Gindi Mwaki Pesile. Oké. Een mondvol. Klopt. Klopt. En ja, je bent mindset coach. We gaan het zo meteen daarover hebben, want dat is voor mij ook nog een beetje een onbekend begrip. Maar ik vind het wel altijd leuk als ik een gast heb, dat de mensen thuis een beetje weten wie je bent en wie we hebben in de studio. Dus ik wil je graag vragen, hoe zie jij jezelf en hoe denk je dat mensen jou zien? Leuke vraag. Ik ben dus Gwamun Gindi. Ik heb een bachelor's degree in psychologie en ik bied dus coaching aan. En ik leer mensen hoe ze ondanks hun omstandigheden meer positieve emoties en meer positieve acties kunnen creëren. Ik ben dus daarvoor veel op social media en de meeste mensen zien me als motiverend. En ja, dat is het zo'n beetje. Oké, dus je werk is dus om mensen te coachen in hun denken en hun gedachten? Ja, te coachen in hun denken en op emotioneel niveau, waardoor je gedrag en gevoelens kan creëren voor jezelf, that help you, that serve you. Oké, dus je hebt daar echt een beroep van gemaakt? Ja. Op welke manier? Dus heb je echt coaching sessies en word je dus daar echt voor betaald? Heb je je eigen bedrijf waarvanuit je werkt? Of heb je dan een kliniek of een therapiebureau waar je werkt? Hoe zit dat? Ik heb er dus echt mijn bedrijf van gemaakt en ik doe het op een uniek manier. Ik bied bijvoorbeeld wellness walks aan. Want als je denkt aan, ik moet naar een coach of als je denkt, ik moet naar een therapeut, wat is het beeld dat je schetst? Meestal kom je in een kantoorruimte, koud en je bent aan de overkant van iemand en je moet praten over je problemen. Wat ik dus aanbied is een wellness walk. We gaan naar een mooie, monumentele plek in Suriname, bijvoorbeeld Cultuurtuinlaan. En dan lopen we en dan coachen we, waardoor ik ook wel, lopen is therapeutisch. Dus het helpt ook wel en het maakt het een beetje minder stressvol voor de persoon, voor de mensen. Oké, een wellness walk. Wellness walk. Dat hoor ik voor het eerst. Maar het is heel mooi eigenlijk, want ik hou ervan om soms in de namiddag te lopen. En dan is het niet te warm, niet te koud, het is lekker, je weet toch. En dan heb je inderdaad, je hebt gelijk, het is een beetje therapeutisch. Ja. Een soort van ontlading, je loopt even, weet je loopt alles eruit. Oké, dus je hebt dan een wellness walk met iemand. En de bedoeling is dus dan dat de persoon eigenlijk een probleem met je deelt? Of hoe zit dat? Hoe moet ik me dat voorstellen? Stel je zou een wellness walk met mij hebben. Ja. Zou je dan echt een doel moeten hebben van ik moet iets met je delen wat me misschien mentaal dwars zit? Of doe je dat ook gewoon met mensen die misschien helemaal geen issues hebben, maar voor wie het gewoon goed is om een beetje uit te laten? Ja, want wanneer we aan coaching denken, denken we vaak aan een groot probleem. Maar ik wil een beetje die mindset shiften. Coaching is niet alleen als je problemen hebt, maar het is ook als je potentie hebt, als je wilt groeien. Ik zeg altijd, Muhammad Ali, niet omdat hij zo'n goede bokser was, had hij geen coach. Juist dan heb je een coach. Een koning heeft raadsmannen. En zo moet je het een beetje zien. Ja, we kunnen problemen uitwerken, maar het gaat ook om sparren met iemand die niet biased is. En weet je, die geen partijen trekt. En daarvoor ben ik er. Hoe lang doe je dit al in Suriname? Ik doe dat ongeveer een jaartje. Een jaartje? Ja. Oké, dus dat is niet zo lang. Maar hoe is het jaar dan gegaan? Want eigenlijk, als je het een jaartje doet, dan ben je echt tijdens COVID begonnen, of niet? Geweldig, toch? En als je om je heen kijkt tijdens COVID, hebben een heleboel mensen... Er zijn een heleboel rotte dingen gebeurd. Maar als je om je heen kijkt, zijn er ook mensen die heel erg creatief bezig zijn geweest, resourceful zijn bezig geweest. Dus wanneer we in een crisis zijn, en toevallig zijn we in het land in een financiële crisis, maar ook in een pandemie. In een crisis, je ziet dus dat je omstandigheden niet altijd bepalen hoe je je voelt en waar je naartoe gaat. Toch? Dus dat is wat ik mensen leer. Ik heb ook voor mezelf, hartje tijdens de coronacrisis, ben ik mijn bedrijf gestart en mensen hebben me benaderd en zo ben ik dus doorgegaan. Kan je misschien een paar voorbeelden geven van mensen met wie je al zo'n wellness walk hebt gehad en wat het effect is geweest voor hun? Ja, mijn doelgroep is voornamelijk jongeren en jongvolwassenen. Okay. Dus dan moeten we denken aan 18 en 35. Dan denk je aan studenten, maar je denkt ook aan jongeren die de corporate ladder opklimmen bij een heleboel grote bedrijven in Suriname. Ja. En de uitdagingen die veel mensen bijvoorbeeld hebben is, ik moet afstuderen, maar ik kan mezelf niet zo ver krijgen om het werk te doen. Of op het werk is er conflict. Ik had een leerkracht waarmee ik werk. Er was conflict tussen haar en de collega's. En dan geef ik mensen de tools en de skills om die conflict op te lossen.
Op een dusdanige manier dat het, weet je, dat je er wat aan hebt. Want je kan conflicten ook oplossen door ruzie te maken en te gaan schelden. Maar at the end of the day... In principe ben je dus echt bezig met mentale gezondheid. Met mentale gezondheid. En vooral ook voor jongeren. Hè? Als je dus kijkt naar die hele COVID-situatie, is het ook best wel zwaar geweest voor jonge mensen. Want jongeren hebben altijd behoefte aan hun sociale contacten. En ook vooral het lesvolgen op school is altijd fijn als je in een klas zit met anderen. Die motiveert elkaar. Ja. En nu moest veel vanuit huis gebeuren, online enzovoort. Tegen welke problemen ben je ben je geconfronteerd geraakt? Met welke problemen onder de jongeren? Ja, als het gaat ik wil het onder een paraplu zetten. Ik denk dat wat COVID heeft gedaan, of wat we veel op Facebook zien, is van ik wil weer terug naar het oud normaal, weet je, het oud normaal naar wat het was. Maar wat COVID heeft gedaan, het heeft eigenlijk alle distractions, alle afleidingen in principe een beetje afgerukt. En we zijn thuis met ons gezin, met onze kids, met onze ouders. En dan nu hebben we een mooie kans om te kijken van kijk om je heen. Is wat je hebt gecreëerd voor jezelf, is het leuk? Vind je het goed? En we hebben een unieke opportunity om aan te passen wat we niet zo leuk vinden. Dus vaak willen we weer naar het oud normaal. Van weer naar het werk, weer bezig zijn. Maar nu kunnen we gaan kijken van het huis dat je voor jezelf hebt gebouwd, is het leuk? En als het niet zo leuk is, kunnen we het aanpassen. En daarvoor ben ik er. Oké. Dat is inderdaad een mooie manier om dat te zien. Want we zijn allemaal echt gefixeerd op teruggaan naar het oude normaal. Terwijl dit misschien toch iets was om de situatie gewoon echt te verbeteren. Eens. En sommige van ons hebben niet zulke goede situaties, dat geef ik je. En daar kan je aan werken, weet je. Maar wat heb je precies gestudeerd om dit te kunnen doen? Ik heb dus een bachelor's degree in psychologie. Ik wijs aan die kant omdat ik aan ADAC denk. Heb ik aan de Universiteit van Suriname behaald. En september dus hier in Suriname kan je gewoon afstuderen als psycholoog en dus bachelor titel halen? Ja, ik zeg expliciet bachelor's titel omdat om een psycholoog te zijn heb je die mastertitel nodig. En ik heb dus nu de bachelor's, dus vandaar dat ik coaching aanbied. Oké. Maar ben je van plan te gaan masteren? Helemaal. En misschien is het wel handig om uit te leggen wat het verschil is tussen coaching en een therapeut of een psycholoog. Oké, vertel. Ja, zeker. Ik doe het heel kort en krachtig, heel makkelijk zou je het kunnen zien. Een psycholoog helpt je met, is meer past-centered. We zijn bezig met het verleden. En in principe je figuurlijke rugtas, je bagage. Toch? Want we hebben allemaal wat dingen meegemaakt. En soms struggelen ermee. Daarvoor is een psycholoog. Als je denkt aan een coach, zullen we kunnen denken aan, wat gaat goed? Wat is je potentie? Wat zijn je krachtige kenmerken? En laten we daar meer uit halen. Dus ik ben meer met de toekomst bezig. Oké. Dat is inderdaad een hele mooie manier om het uit te leggen en meteen duidelijk te maken. En als je dus kijkt naar de mentale gezondheid nu, heb je ook misschien een beetje een beeld van hoe dat zit met de jongeren in Suriname, want je zei je focust op jongeren. Heb je een idee, stellen we er een beetje goed voor met onze jongeren? Of zeg je het is zorgwekkend? Ik wil niet specifieke uitspraak doen. Er zijn wel positieve ontwikkelingen, dat is het woord, dat is een positieve ontwikkeling. Want je ziet bijvoorbeeld dat de meeste mensen op dit moment zijn wel een beetje opener voor mental health. Weet je, we moedigen elkaar wel aan, de meeste van ons, of als ik kijk op Facebook, want daar zijn de meeste jongeren, we moedigen elkaar aan om naar een psycholoog te gaan of naar een therapeut te gaan. Dus in that sense gaan we vooruit. Maar werkelijk, de vraag is, soms moedigen we anderen aan, maar moedigen we onszelf aan. Weet je, dat is ook belangrijk voor ons. Zoals ik al daarnet zei, om fysiek fit te blijven, ga je dus naar de gym. Je gaat niet 5 maanden en daarna ben je gewoon thuis en dan blijft de conditie. That's not how it works. Dus ook mentally om fit te blijven, heb je niet 1 gesprek met een coach of 1 motivatiesessie op YouTube. Nee, you need to be on your feet. Je blijft je mind trainen. Ja. En dat is dus wat ik met mensen doe. Ja, dus mental fitness, hè? Mental fitness. Prachtig woord, mental fitness. Dus kan je toch even uitleggen hoe je eigenlijk aan mental fitness kan doen? En ja, ik ga het tastbaar proberen te maken, want dat wil ik heel graag doen. Want vaak wanneer we denken mindset, vaak wanneer we denken mental health, is het daar ergens in de lucht, toch? Het zweeft een beetje, want het is onzichtbaar. Goed, maar ik wil het tastbaar maken. En onder andere, ik doe dat door, het is, in de psychologie roepen ze het een hedonic treadmill. Dat is misschien een hoge term, maar waar ik het over heb is vaak denken wij met ons menselijk brein van
als ik me beter wil voelen, als ik gelukkiger wil zijn, als mijn relatie beter moet gaan, dat het aan de externe dingen ligt. Weet je? Als ik afstudeer, voel ik me goed. Als ik een man vind, voel ik me goed. Als ik die verhoging vind, voel ik me goed. Ja. Werkelijk, vaak voelen we ons Goed, de eerste in the moment. in the moment en de eerste week zijn we op Ja. een cloud. Maar daarna kom je weer waar je was. Dus je ziet steeds je beter voelen en meer uit je leven halen ligt niet daar, maar het ligt hier. Dus we moeten werken aan onszelf. Het is gewoon belangrijk. Okay. Leuk ook, hè? Teresa, leuk. Want het betekent per definitie dat als jij kan werken aan jezelf en om je zo dusdanig beter te laten voelen, dat het niet ligt aan anderen. Gelukkig, want als het aan anderen ligt, hoe lang gaan we wachten? Maar dus om concreet te werken aan je mental fitness, Ja? wat voor handelingen of zo gaan daarmee gepaard? Want zoals ik je zeg, mental, psychologische dingen, het ligt allemaal in je hoofd, in je gedachten. En het is niet iets dat ik in mijn hoofd kan gaan en die negatieve gedachten in een knopje uit kan maken. En dat, je weet toch, en die positiviteit erin kan tanken en die negatieve... Je weet Zou toch? wel leuk zijn, zou wel leuk zijn. Ja, maar ik bedoel, wat voor concrete handelingen verricht je dan met mensen om die mental fitness te behouden? Praat je gewoon heel veel, dus veel communiceren, veel uitlaten, schrijf je met ze? Wat doe je? Dus je loopt en je praat eigenlijk, dat is het. Ja, maar het is in principe wat ik merk, is we moeten eerst... Laat me je een vraag stellen, Teresa. Stel je gaat naar huis zo meteen en je ziet dat je huis onder water is. Ja. Wat is het eerste dat je doet? Ik ga schreeuwen of zo, ik ga stressen. En nadat je even hebt geschreeuwd, wat dan? Dus ik ga iemand bellen om het eruit te pompen of Oké, zo. Je gaat oké. oplossingsgericht denken. Love it. En Ja. ik denk dat misschien dat is de kleine nuance dat fout gaat bij mensen. Omdat we vaak oplossingen willen. Vaak ervaren we dingen. En mensen komen naar me, want ze ervaren negatieve gevoelens of negatieve emoties. En ze zeggen, wat moet ik doen, wat moet ik doen? Ik wil van ze af. Maar de vraag is in principe niet, wat moet ik doen? De vraag is, wat is er aan de hand? Want ja, je kan iemand vragen om water eruit te pompen, maar als een kraan in de badkamer open is, dan is het gekkemanswerk. Ja. Dus wat ik als eerste doe met de mensen is, we gaan een troubleshoot doen. Wat is concreet aan de hand? Ja, die oorzaak. Ja, we gaan naar die open kraan zoeken. En als we weten waar die open kraan is, dan pas kunnen we tools toepassen. Want zie je, men wil weten wat moet ik doen. Oké, dan gaan we schrijven werkelijk. We Dus we kunnen... zijn meestal altijd een stapje voor. We moeten eigenlijk even Een klein terugkijken. beetje, maar soms is het zo ondraaglijk, wat ik ook Ja. wel snap. Maar geloof me, we moeten een paar stappen terug doen. En wat ik eigenlijk leer is brain management. Want als je een manager bent in een bedrijf, precies zo moet je lichaam ook zien, toch? Als er een probleem is, begin je niet op te lossen. We doen eerst een troubleshoot. Klopt. Dat doet een goede manager. Ja. En dat is wat ik mensen leer, om hun emoties beter te managen en hun gedachten beter te managen. Oké. En als ik de kijkers thuis nog iets tastbaars wil meegeven, als je niets anders meeneemt van dit gesprek, wil ik dat je dit ding meeneemt. Dat één ding meeneemt. Dat is namelijk, je gedachten zijn geen feiten. Mensen hebben, als je even snel op Google zoekt, ongeveer 6200 gedachten per dag. Die gewoon doen zo Echt door waar, ons hoofd zoveel? gaan. Echt waar. Ik dacht dat ik maar met 2 of 3 gedachten sliep per dag. Nee, en overthinkers hebben misschien nog meer. Maar weet je, we zijn vaak op autopilot. Oké. Toch? Zo vaak rij je bijvoorbeeld naar huis, maar je denkt, hoe ben ik hier aangekomen? Ja. Toch? Omdat we precies zo gewend zijn aan deze gedachten. Oké. Maar niet omdat je iets denkt, is het een feit. Toch? En wanneer je dat doorhebt, wanneer je die differentiatie kan maken, ben je 2 stappen vooruit. Om jezelf af te vragen van, wat ik denk, wat ik geloof, is het feitelijk? Ja. Weet je? En Ja. als je zelf de differentiatie kan maken, geeft het jezelf zoveel rust. En dat is wat ik mensen concreet leer. Oké. Dus om eigenlijk ze wel te brengen op het feit dat soms als je nou iets denkt dat niet goed is of niet, het is geen feit. Dus je moet eigenlijk een beetje gaan kijken van, vooral als het gaat om een negatieve gedachte van wat is de oorzaak, hoe komen we hier aan en dan pas kan je een oplossing bespreken of Precies, bedenken. want we hebben het over negatieve gedachten, maar weet je, als je potentie hebt, als je grote doelen hebt, hoogwaarschijnlijk zullen ze komen, toch? Ja. Want je zegt, hoe lang deed je dit al, Teresa? Hoe lang werk je? Nu werk ik zeker al 15 jaar. Love it, Lang. toch? Dus je bent vaardiger geworden. Maar Ja. weet je nog de eerste keer toen je er was? Je was goed in je job, maar soms komt in je hoofd van, ben ik wel goed erin? Klopt. Ga ik geen fouten maken? Ja. Dus dat zijn altijd de hurdles wanneer je wil groeien, toch? En die moeten we gaan leren managen. Ja. Want wanneer, bijvoorbeeld, ik heb een motivatiesessie voor Lyceum aanstaande vrijdag. En dan, mensen kampen met, ga ik het wel halen of niet? Klopt. Dat zijn gewoon gedachten. En we moeten ze de overhand niet laten nemen. Klopt. You can manage it, want in principe ben jij de baas, toch? Niet je Precies. gedachten zijn de baas, maar jij bent de baas. Klopt, oké.
Nou, een heel interessante job heb je, Guamungendi, Guamu. Ja. Super tof dat je dit doet. Zijn er meer mensen in Suriname die dus mindset coaching doen? Want ik hoor in principe voor het eerst dat iemand dit doet. Ja, er zijn een paar coaches. Ik ken ze niet allemaal bij naam, maar er zijn een paar. En het mooie ervan is, weet je... Werk je samen met ze? Nog niet, maar het is wel de bedoeling. Want bijvoorbeeld als iemand naar me komt, zoek voor coaching. Van hey, bijvoorbeeld ik wil meer uit mezelf halen. Maar ik zie dat er nog veel bagage is. Dan stuur ik ze graag door naar een psycholoog. Weet je? Want soms worden werkelijk soms je wilt vooruit, maar als die bagage op je rug zo zwaar is. Dan moet je even terugkijken. Moet je even een paar stappen terug. Oké. Nou, helaas is de tijd een beetje kort. Want in principe kan je heel veel hierover vertellen. Vorige week heb ik ook een gast gehad, Warsha Motar. Zij is dus psycholoog. Ze was ook mijn docent. Klopt. Oh, ja, ze is heel klein Suriname. Ja, dus we hebben het toen ook gehad over mental health. Maar waarom ik het dus ook weer heb gehad over mental health vandaag, is omdat ik wel denk dat die behoefte er is om te leren omgaan ermee, maar ook om te weten wie er allemaal is in Suriname om je te helpen. Vorige week was Warsha Motar in de studio en zij heeft ook een website prijsgegeven en mensen waar je naartoe kan, ook als je dus niet veel geld hebt om therapie te betalen, dat er toch altijd hulp is. Er is een hulplijn bij de psychiatrische, bij PCS bijvoorbeeld, waar je kan bellen en kan praten. En dat was dus meer, denk ik, ook een beetje voor wat oudere mensen, jongere mensen. Maar Guamungendi is dus echt gespecialiseerd in het begeleiden en coachen van de jongeren. Dus dat is wel mooi om te weten. En misschien kan je je contactinformatie met ons delen, zodat mensen weten hoe ze contact met je kunnen maken voor een wellness walk of misschien meer informatie over hetgeen waarmee je bezig bent. Yes, je kan me dus vinden op Facebook, want iedereen is momenteel op Facebook. Op Guamu, Mwake Pesile, G-W-A-M-U. En dan vind je me al. En dus je bent op Facebook te vinden? Ik ben op Facebook. Heb je toevallig een website of zo? Mijn website is nog in de maak, dus ik heb nog geen Under website. construction, maar Facebook is ook goede om te linken. En als mensen geen Facebook hebben, ben je ook op misschien LinkedIn of een andere social media kanaal? Ik ben op alle social media kanalen. Op Instagram, Facebook, LinkedIn. Oké, nice. Dus dan weten de mensen hoe ze je kunnen vinden. Je naam verschijnt ook in beeld, dus dat is dan makkelijk voor ze om over te nemen. Helaas komen we hiermee aan het eind van deze aflevering van Magazine 4. Ik wil u hartelijk danken voor uw aandacht. Morgen om 4 uur zijn we er weer met de actualiteiten van de dag. Wees lief voor elkaar en een fijne middag.